Veel te veel mensen in onze provincie hebben het niet breed. En daar is Ingrid Stevens een voorbeeld van. Ze gaat wekelijks naar Quiet Maastricht. Dat is een soort community waar mensen naartoe kunnen gaan die iets minder te besteden hebben. En ik ging bij haar langs om te praten over armoede en wat het voor haar betekent. Zo, wat een hoop. Ik ben Ingrid Stevens, geboren 31 juli 1954. Heel veel personen die echt het minima hebben en echt arm zijn, zich daar ontzettend voor schamen. Terwijl ik zelf denk, als je arm bent, dat is niet iets om je voor te schamen, dat is iets dat gebeurt je. Als ik vergelijk mijn financiële positie tijdens mijn huwelijk en wat ik nou heb, ja, dan merk ik wel dat ik nou wel de prioriteiten anders leg. Ik vind het altijd heel gezellig om op een terras te zitten, een kopje koffie of een lekkere cappuccino. Maar als ik denk dat ik bijna €4 voor een cappuccino betaal op een terras, dan denk ik van de andere kant, ja, maar voor €4 kan ik ook een hele week aardappelen eten en 2 dagen groente en zoiets. Dus dan is het eigenlijk een soort afweging wat ik moet maken, omdat mijn financiën, ze zouden het misschien wel toelaten, maar ik heb liever aardappelen voor een hele week dan 1 kopje cappuccino op een terras. Ingrid gaat wekelijks naar Quiet Maastricht. Mensen in armoede kunnen daarvoor van alles terecht. Nou, in ieder geval kunnen ze naar ons inloophuis komen om hun verhaal te delen. De situatie waar ze in zitten. Andere mensen hebben ook ervaring daarin. Daardoor voelen ze zich toch niet meer alleen in hun situatie. En van daaruit hopen wij dat we ze kunnen activeren om mee te doen aan activiteiten. Activiteiten of behandelingen die lokale ondernemers aanbieden, zoals een knipbeurt of een theateruitje, maar ook basalere dingen, zoals een kop koffie of een lunch bij Quiet Maastricht zelf. We hebben iedere week fly en koffie voor de mensen die hier binnenkomen. En, dus ja, kopje koffie of thee. Wim is nu bezig met het maken van soep. Lunch. Bœuf bourguignon. Dus, en daar komen straks denk ik wel, hoeveel aanmeldingen zullen er zijn vandaag? Denk tegen de 50, 60 of zo. Armoede kun je ook op een andere manier invullen, vind ik. Hè? Mijn eigen tuintje, ik heb een diepvries. En ik heb een kennis, ja, die is net zo arm als mij. En vorige week had ik gekookt, veel te veel. En toen zei ik van, goh, ik vind het leuk als je bij mij komt eten. En zij vond het heel leuk om bij mij te eten. En ik vond het heel leuk dat ik iemand had aan tafel zitten bij mij. Armoede verlamt je, letterlijk en figuurlijk. Je komt toch, je sociale netwerk leidt eronder. Omdat je hebt geen geld om leuke dingen te doen. Dus je kunt ook niet meer iemand anders trakteren. Überhaupt niet een kaartje van een theater betalen. Laat staan dat je nog iemand meeneemt. En daar proberen wij dus in te voorzien, omdat we ervan overtuigd zijn dat het heel belangrijk is om in die samenleving te blijven meedoen. Ja. Zie je, het ziet er al beter uit. Nu is er in Limburg een grote actie bezig. Oh, van die winterjas. Ja, wat vindt u daarvan? Ja, vind ik goed. Vind ik echt goed. Ja, dat door armoede mensen kou moeten lijden. Terwijl mensen met een beter inkomen misschien zoiets wegdoen, weggooien misschien. Ik zou dan denken, oh, wacht, die actie, zo'n winterjas, dat vind ik een goed doel. Dus ik gooi hem niet weg en ik geef hem voor zo'n doel.